Het is 0 minuten voor 12. Goedemiddag. Welkom bij Sneun in Friesland. Nou, we hebben de indruk dat we technisch al hier weer een beetje onder controle hebben. Ik zoek naar je zwittende technicus Dolf Tannemaat. Hier gebeuren dingen in de mengtafel die het net in de handleiding staan. Dus dan krijg je een beetje de problemen. Maar we lossen dat al hier op. Problemen via direct trouwens bij de Sterke Jerken. Dat wil zeggen, de Sterke Jerken fjouwer die zoeken uiteindelijk nadat die in het wetter komen weer het zeegat uit. Wat gebeurt er? En dat past precies in de traditie van Sterke Jerken. Het waaide zo verschrikkelijk hut dat ze haast dat uitkomen kon. Dus die reis is een beetje uitsteld, maar ik ga alles volgen kunnen. En Vreed is dan toch uiteindelijk koers zet richting Ljout tot de Sterke Jerken. Vanuit Haas, toen je zei ze dat is al iets wannenstapje. Maar nee, ze willen Boetnom, ze willen het grote sop, het wijde sop zoeken. Wilfred de Jong, goedemiddag. Hey, goedemiddag Geert. Ja. Laat ik eerst even beginnen te zeggen dat die microfoon niet altijd best klinkt. Ik versta je moeilijk, maar we proberen het gewoon. Ja, nee, nou jongen, dat is geen ijsbuis, de microfoons dat goed klinken. We doen het net oors van de middag, dus dat hindert niks. Moest even met de regen in de wienstink in, Wilfred, dan komt het wel weer wat beter binnen. Nou ja, we moeten er even naar Sjen, want je bent lang omlet onderwijs. Dat moest even uitgesteld worden. Eerst maar even de actuele vraag, waar hing je hem nou uit? Ik denk dat vroeg waar we binnen. Nou, we zijn net de vloes naar het Hegemeer overgestoken. We zijn dus richting het Prinses Margrietkanaal gaan we zo meteen en dan richting Grauw, waar we vanmiddag om een uur of 4 op water komen weer. Nou, en hoe binnen de omstandigheden nou? Lekker rustig, toch? Geert, ik versta die niet. Nee, ik beriep dat. Nee, wij houden hiermee op, jongens. Wij draaien een plaat en we zullen zien of we orenmicrofoons inschakelen kennen. Want dit is geen gewerk. We bellen daar weer om, Wilfred. Bleeuw aan de lijn heen. Van Ian Lossijzen. Sneeuw in Friesland. Maar Geert van Thun. Ja, wij volgen hier in dit programma al meer dan een uur de verjochtings van de Sterke Jerken fjouwer, de opbouw van het vlot, dat hij te wetterlitten wordt. En dan komt het moment dat er uitveen worden kan. Dat zou een groot gebeuren worden, Matte, want van Arone Wieke Wierse 4. Toen is die zo de Jerken het ruime sop kiezen, want ze wonen van Haas naar Ljout varen, Boeterom, verzeld oer de zee, want dat jet bij zo'n vlot is de Sterke Jerken. Nou ja, volslijn in de traditie van de Sterke Jerken werd vroeger al net alles van een leien dakje waar het zo verschrikkelijk goed dat de hele zaak op slot ging. Ze konden net uit waren en dus is alles gewoon letter worden. Maar Wilfred de Jong, er is uiteindelijk veen en je binnen op dit stuit in ter hinne, had ik dat goed begrepen? Ja, we zitten inderdaad toch in Terhorn, Geert. We lopen wat achter op schema. Ik zei net tegen Jaantje ook al, we zijn natuurlijk niet een lijndienst die precies op tijd vaart. Nee. Wat als gevolg heeft dat mensen in Grauw, heb ik begrepen, een beetje boos binnen. Want die staan daar te wachten op ons. En ja, wij kunnen het ook niet helpen. We zijn nog maar, zou je kunnen zeggen, in Terhorn. Laten we vooropstellen dat we gisteren enorm voor op schema vooruit voeren. Dus zei ze net zelf al, we konden niet weg. Vanwege het weer en de keersluis was dicht. Uiteindelijk ben we gistermiddag om 2:15 toch vertrokken. De Wadden zei op, nou die ging nog aardig tekeer hoor. Ik bedoel, er waren uitschieters tot windkracht 9 gisteren op dak. Dus dat ging nog aardig tekeer. Maar we zijn in no time bij Corne de Zand terechtgekomen. Nou, je moet je voorstellen, normaal gesproken tussen 4 en 6 dan draai je die brug niet open vanwege het vele verkeer. Maar voor ons speciaal werd die brug wel open. Dus we kwamen aanvaren en de brug ging open en de sluizen lagen al open. Nou. Voor donker waren we in Stavoren, wat we helemaal niet gepland hadden. We dachten dat we in donker aankomen zouden, dat we zo laat vertrokken. Dus dat ging monsterachtig snel. Ja. Vanmorgen ben we op tijd vertrokken. Over de Vluizen, over het Hegemeer, het Snekenmeer. En we liggen nou dus in Terhorn waar onze lunch aanboden is. Nou ja, kijk even naar de klok. Een lunch op deze tijd. Ik zei niet aan. Dat wordt een hele late borrel vanavond als dit het tempo is. Maar ja, grauw wat we gepland hadden om 1 uur of 4 aan te komen. Ja, dat halen we niet. Dat schiet ons voor geweldig. Maar niet boos op ons worden. Wij kunnen ook niet helpen. Nee, dat heeft nou duidelijk. Maar nou ben je met erhinnen. Het is inderdaad 4 uur. Er moet even lunch worden. Ik begreep de inwendige mensen wat versterkt worden. Maar ga je hem dan nog verder? Of hoe doe je hem dat nou dan? Nou, tijdens de lunch hebben we, het is een soort lunchafspraak die we hebben met overleg. We weten het niet precies. Of we blijven hier liggen vannacht in Terhorn, of we varen nog door naar Grauw. Maar ja, er werd ons eigenlijk al meer en meer heel boos uit van jullie legplaats bij Theehuis. Nou, die kan dan ook wel vergeten. En ik denk, wat kinderachtig allemaal. Potverdikkie.
wij kent ook niet helpen. Maar het is wel weer op zijn jerks, ja, dat wel. Ja, het is echt jerken. Ja, nee, dat is duidelijk. Maar begreep ik wel een beetje uit die woorden dat je hem er wat naar neigen om maar in Terhenne te blijven vannacht en dan morgen 40 keer? Nou, die mogelijkheid die is er wel op dit moment, Geert. Ja, als wij daar niet meer welkom binnen, dan is het jammer dan. Wij doen ons best en daar varen we morgen wel via Grauw. Want dan moeten we toch langs. En ze hebben daar de pick-up ons in bij dat pik meer. Maar dan varen we maar rechtstreeks naar Leeuwarden. En de planning is daar om 4 uur aan te komen. Maar houden ze er niet meer aan. Dat snap je wel, hè? Ik zou helemaal geen tijd meer noemen als ik daar weer, jongen. Nee. We komen deze week nog aan. Ja. Nou ja, wij begrijpen de teleurstelling in Grauw. Want het is natuurlijk wel hartstikke leuk om je te ontvangen. En daar zal ik wel wat betocht wezen en wat regelen wezen. Dus, maar ja, dingen herinneren nog een keer zoals ze herinneren kunnen. Eventjes over de tocht zelf. Want dat is de landrood, zal ik maar zeggen, onder die zeebonken. Hoe is het tijd bevallen, Wilfred, op de woelige baan? Oh, joh, ik heb een van de mooiste dagen van mijn leven gehad gisteren. Ik vond het fantastisch. Ik vond het geweldig. Hoe dat vlot, hij sneed als een mes door het water. Dus ja, ik vond het... het ging tekeer als een gek, daar moet ik eerlijk in wezen. De golven waren nog best wel hoog. Op het IJsselmeer zelfs veel erger dan op de Waddenzee. Wat ik persoonlijk niet verwacht had. Ik denk toen we de Waddenzee hadden... Ik denk, nou jongens, dan krijgen we nou rustig water. Dan kachelen we naar Staven op kachelen we rustig door. Nou nee hoor, die golven op het IJsselmeer die waren dan meer groter dan op de Waddenzee. Ja. Maar ik heb de dag van mijn leven gehad. Het zonnetje kwam erbij. Ja, mooi, het voelde wel verschrikkelijk hard. En we hadden hoge golven, maar het was droog en zonnig. Fantastisch, geweldig. Nou, super deluxe. Net ziek West? Nee, totaal niet. Nee. Nou, hartstikke mooi. Oké, Wilfred, goed, het verhaal is duidelijk. Terhenne en de Witte Oerlijn onder de lunch. Mocht er nog nieuws uitkomen, bel je eens even op. Dan kunnen we dat altijd nog even brengen. En oors dan maar van morgen maar even verder. Maar die praten liek het mij. Ja, hartstikke best, doen we Geert. Okay. Zodra ik meer weet, dan bel ik even. Komt hartstikke goed. Hij is fijn, jongen. Dank je wel. Hey. En lekker eten. Komt goed, nou, het is nou koud. Het kan buffet worden, hoor. Oké, dankjewel. Wilfred de Jong van de Sterke Jerk. En wij zo'n ze willen echt in Grauw. Jongens, ze kinderen niks aan was, door het hebben we opzet zijn. Dus maar even rustig, toch eventjes de goede verhouding weer cent te pakken te krijgen. 2 minuten voor Zwijzen is het. Ik ga je beloven dat we nog even contact zieken zoeken met de Sterke Jerken. Die ben dus, die lijn dus in Terhenne. Werd ze een lunch hier om een uur 7:30. Beetje verlaten lunchen van Mercedes. En toen weer nog even de discussie. Varen we nou terug aan Grauw, werd de organisatie net heel blij maar u is, of bleef we lezen in Terhenne. Wilfred de Jong, wat is het worden? Het wordt Grauw, toch Geert. We hebben een overleg gehad als bemanning. En zei het, wat zullen we nou? Toen heb ik even contact gehad met het theehuis in Grauw. Daar vraagt van, is er een plekje voor ons vrij bij de steiger? Kunnen jullie garanderen dat we daar liggen kunnen? En zijn jullie niet boos op ons? Nee, we zijn niet boos op jullie. Nou ja, je moest horen, Geert, die man van de organisatie, die ging tegen tekeer. Die was hartstikke, die was des duivels. Oh. En ik denk, ja jongens, maar met alle respect, wij zijn geen speedboot, we zijn geen lijndienst, wat geleerden zeiden. Wij zijn afhankelijk van de omstandigheden. En dat we later aankomen, dat oorspronkelijk de planning was, dat is natuurlijk niet leuk. Voor ons ook niet. We hadden ook liever nou aan een beetje zitten aan de kade. Maar wij zijn nog steeds aan het varen. En we zijn onderweg, dus wij denken nou binnen 3 kwartier of zo nou toch wel eindelijk bij TU in Grauw aan te liggen. Ja, nou ja, dan keer ik zeggen van de valt er al je nog wel een beetje aan, hè, dat je de sneur zo komt of net? Ja, kijk, volgens planning loopt het wel, niet qua tijdstip, maar wel op de dag. Dus, en morgenmiddag, maar ik moet nou zo voorzichtig wezen. Wij komen binnenkort ook in Leeuwarden aan. Ja. Ach ja. Nou, ik snap net dat je dat net beter regelen kan op zo'n modern vlot. Hoor. Ik keer toch verdorie wel een beetje op tijd varen, maar wat is het nou? Ik snap ook wel dat mensen teleurgesteld zijn daar al uren in de kou staan te wachten en dat ding komt maar niet. Maar ja, dat zijn toch omstandigheden waar wij ook niet veel aan doen kunnen. Dat vind ik ook niet leuk. Ik zie net foto's dat mijn eigen kleinkinderen stonden op elkaar. Ja, dat vind ik hartstikke sneu voor ze. Ja. Maar opa is onderweg. Ja, jongens. Ja, nee, maar ik snap de teleurstelling wel uiteraard. Want die mensen hebben daar waarschijnlijk wat van je organiseerd om je hem goed te ontvangen. En dan rent dat zo helemaal mis. Dat is natuurlijk, nee, dat begreep ik heel goed. Dus, het is een toos. Je gaat toch terug. Je vader alweer, verstiek dat nou goed? Dat laatste hoor ik niet. Wat zei dus Geert? Je vader alweer? Jullie varen alweer? Ja, zeker. Hallo, ja, jullie varen alweer?
Ja, zeker. Wij varen alweer. Dat zeg, wij denken over 3 kwartier... ik durf het nou helemaal niet meer te zeggen. Maar als het goed is, dan komen we over 3 kwartier aan. Nou, dan hoop ik dat de onderlinge verhoudingen weer wat bijsliept worden. Zodat je hem toch nog een goeie... En dan overnacht je in Grauw? Of wat doe je dan? Hoe en dan morgen weer verder? Of hoe gaat het straks? Ja, we gaan morgen vroeg om 11 uur gaan we verder. En dan dat laatste stukje, dat in mijn hoekje meer natuurlijk naar Leeuwarden. En ik heb begrepen dat daar ook alweer wat georganiseerd is om ons te ontvangen. Dus... wij hebben we hadden een goede reden om vanavond een borrel te nemen naar we aankwamen op dit. We hebben nou een goede reden om een borrel te nemen om het verdriet te verdrinken. Dus geen medelijden met ons, geen medelijden met mensen die daar inderdaad vergeefs staan te wachten. En ik roep op, als ze zin hebben, jongens, kom alsjeblieft nog even langs. Ja, ken dat mooie foto ook even bewonderen. He? Zo mooi wijze. Wij begrijpen de teleurstelling, maar zet je hem er even door hin en kom toch even naar die Jerke. Dank u wel, Wilfred, voor die bijdrage. En wij houden contact in daarin van het tijd, want het project gaat verder. Komt hartstikke goed. Dankjewel. Goed weekend voor jullie. Dank u wel en graag de volgende keer. Oké, hoi hoi. Hoi. Dat wie Wilfred de Jong.